Het liep wel een goed nieuws show dit gemorgen. Wat verwacht werd is nu zeker, we winnen de beker. Welkom bij aflevering 8 van Hansje. Terugblik Helmond Sport. Waarom moeten we steeds vuur staan en ingehaald worden? Die spits van Hully, zelden rust. Hij maakte er 2, hij deed zijn naam bij Iran. Favoriete spelers, Atjeba en Fida. Die omhaal van Ananas, die was mooi, hè? Ik dacht dat ik naar Circus Ren zat te kijken. Een beetje trapezewerk van die kleine dikke. Een soort Epke zonder lamp, maar dan zonder ringen. Ik hou meer van paal dansen, maar dan wel bij de tweede paal. Lekker, die hakkenbar had er even 6 in liggen. Mooi dat die Darijoek zijn eerste gemaakt had. Die Fida gaat later met Wesley in de zandbak spelen. Hij had vast geoefend met een tulband op. Wat zag hij eruit? Jongen, jongen, jongen. De KNVB-beker. Dinsdag Excelsior, even laten zien waar we toch in staat zijn. Na afloop van onze keeper met de trainerhuis. Dat hebben we maar niet gedaan. Voordat hij ruzie kreeg met de conducteur, zitten we vrijdag zonder keep. Nou, mooi verder in de beker weer. Wat was het spannend en hard gewerkt weer, jongens. Tegenstander Coat. Die vogels in Deventer, die komen vrijdag naar de Goffert gevlogen. We gaan ze een Deventer koek van eigen deeg geven. Coat, NEC, kleun erop. Onze Gier moet van die Adelaars kunnen winnen. Die zien in de rui. Voorspelling, lukt maar eigen maar koest houden. 1-0, 2-0, maar niet meer. Ik hoop dat die verdediging van ons beter speelt als tegen die Helmonders en tegen Excelsior. Vanwege de vele tegendoelpunten heb ik Ank Bijleveld, die minister van Defensie, nog gebeld. Er is geen geld beschikbaar voor onze defensie. Dan had de rijdende rechter van de linkerkant gebeld. Wat denk je dat hij zei? Jullie krijgen geen geld erbij. Dit is mijn uitspraak. Je zult u het dit seizoen mee moeten doen. Het valt me wel op dat we die Umeni niet kunnen missen. Of hij valt in, of hij zit er de hele wedstrijd in. Maar die jongens, hartstikke goed. Jongen, ga ze door. En hij heeft hier de penalties, hè? Die gladdekker. Hou je, en tot volgende keer. Dan staan we bovenaan.